Vloot had dit hier 3 debutanten en één daarvan zielt op dit Lemster scootje. Het is Johannes Meter. Net een onbekende in de vloot, want vlien hier zielde hij met zijn neef Pieter Meter mij op Bolzert. En toen moest er zelfs nog een stukje sturen. Ja, maar dat is me heel kwaad, jongen. Dat is eerste kwaad. Want voor mij Boven Westerdijk, die hij binnen een minuut warm hoor. Dat hij nog wel even een route te werk heeft. Maar ja, hij wil wat samen, wij waarom. Ja. Maar toen ging het knap niet, jongen. Toen gingen we het start om het tolen, dus we weer te redden werden. Dus dat was toen een hele mooie wedstrijd. Als die jongen je West is, wanneer ben je dan tevreden? Wat moet er dan gebeuren, jongens? Nou, als wij gewoon stand houden kunnen, dat we net echt een protte verliezen, ben ik tevreden. Jawel. En vooral voor mijn eerste keer. Ik zit er als een berg zien op. Ja. Hij zal wel wat meer vertrouwen aan mij, want hij zette de eerste wedstrijd in Grauw uiteen, maar in kreeg derde plak. De scootjes die zetten af van de wal. En dat is altijd een boerentoer. Dat wordt even hut. En het is Drachten, mijn startnummer 1, die als eerste voort mij. Het is natuurlijk een eigenaardige wedstrijd, want er wordt op tijd zield. De scootjes zullen om de 30 seconden van de wal aanmaaien. En dat wel eens misgaat, doch blikken hier bij Grauw. Een man op boord. De vaarboom die blijft achter, die is met de plak. En ik dus gewoon visken we op uit het water. Maar het moet dan even hectisch in die beginfase. En dat brengt iets bij de route, want de organisatie had er een 8-baan in lijn, zou ik het stellen. 1 tonne onder, 1 tonne boven en daar een 8 tussen zielen. En dan gaat het er deze keer om waar dat het vluchten doet. Qua schouwspel levert het fantastisch mooie plaatsjes op. Maar qua verslagjouwing krijg je er wel eens een punthol van. Want waar leidt nou in feite vooraan in de wedstrijd? Als eerste is het Drachten, mijn startnummer 1. Daarachter Grauw, mijn nummer 2. En dan begint het gevocht. Want het gaat net alleen nog om plakjes opschouwen in de wedstrijd. Het gaat er ook om het vluchten te doen. Dus je ziet net Chimmerkoor in die zin van hou hem er maar achter. Maar je moet dezelfde dingen exact goed doen dat het ook zo vlug mogelijk is. En dat lijkt het hier heel knap te gaan bij Albert Visser met het Drachtster scootje. Maar zij kon vernemen onderin in die mar dat er genoeg winst stier. En zo nou en dan stien de gangboorden tot onder Loekenta onder water. En dan volgt het weer dat hele lange rak voor de wind. En de laatste scootjes die komen dan de eerste alweer in. Drachten nog steeds voor Grauw. En in de achtereind zien we daar de Jouwer die mijn startnummer 8 uiteen zette. En hier zien we de skipper van het Lemster scootje. Hij begon van nummer 11 en maakt nou dus maar een ziekje om vooruit te skarrelen. Er zijn geen makkelijke omstandigheden, dus ze moesten alle keer op hun iepenst wezen. Het leverde wel hele mooie tafereelen op met die voorderwindse skippen die dan tussen die kruisende skippen op de mar heen werd diverje. Qua schouwspel wie het vanzelfs een aardigheid. Maar er waren ook gewoon strijden en er waren ook wel eens foutjes maken. Hier is het de lemmer die tonnen net lekker onkoer terugzielen moest. En die zocht dan dat in één klap en snits en jenne woord onder hem terugzielen. En dat betekent dat Johannes Meter naar achteren schoot. En Johannes Meter die mij dan van achteraf beziekje weer in die griepes wat wenst te heljen. Maar de wind die weer pittig. Ze kon alle keer vol onder de bak. En wat kennen die scootjes onderling dan? Komen dan toch weer die snelle bakken uit de achterrijn naar voren? Of binnen het in de voorrijn oren scootjes likken Drachten die daar toch vloot horen kennen? Het lijkt er hier in elk geval op dat Albert Visser van Drachten eerst beliers had ten opzichte van Grauw. Want Grauw leidt nou in het wedstrijdveld vooraan. Hoe oors gaat dat mij? Douwe Visser van Snits, die is in de achterrij starten. Hij hier start nummer 12, maar kon maar heel moeilijk vooruit komen. De Jouwer, die had het spul goed onder praat. Zij hebben het schip in de macht. Zij lieten al weken zien dat ze de vorm te pakken hadden. En zij kennen deze wiemel haar. En wat is het van Jappie Meter van Ljouwert? Hij hier start nummer 14. Maar in een tussenstand Jouwers de wedstrijd had hij een tweede tussentijd. Wat zal er gebeuren met dat scootje van Ljouwert? Wonderlijke tafereel. Van de kant af hier niet dat misschien net in de gaten, maar het weer wel degelijk zo. En dat maakt het naar die eindte alleen maar spannender.
Grauw, ja, daar lijkt nog zo'n tonsje voor die bopperste tonnen werd je ook even omheen matten. En dit kost het tijd. Dit kost het misschien wel kostbare tijd. Jappie Meter, die weigert alles op alles. Ja, waarom Soederek net? Hij zielt op het rondje. Hij houdt dit louter scootje prachtig in een race voor een hele goede klassering. En daar zoeken we de Jouwer. En die is helemaal naar voren scharrelen. Pech in de eerste wedstrijd. Maar nu in de tweede wedstrijd zullen zij de vlugste tijdel zetten van alle scootjes. En dat betekent dat Dirk-Jan Rijenga met het Jouster scootje zijn eerste dijtitel pakt. Voor Grauw en voor het Jereveen. En dat brengt dus bij de uitslag van Joert de Jouwer. Die is als eerste eindigen. Volgen terug Grauw, het Jereveen, Ljouwert, Snits, Bolzert, Jennewoord. Dan krijgen we Drachten, De Lemmer, maar Johannes Meters, zijn verhaal jaren dadelijks. De hele mannen, maar Jitse Mink. Op het 10e plak wordt zijn of de 12e de Zuidwesthoeken, 13e Langwaar. En ja, op het 14e plak Huzum. Het algemeen klassement geven we op maatje na 2 wedstrijden. Grauw is de koprenner met 2,9. Volgen terug Douwe Visser met Snits, De Jouwer, Ljouwert, Bolzert, De Lemmer, Drachten, Jennewoord, het Jereveen. De hele mannen wordt zijn op het 11e plak. Langwaar, de Zuidwesthoeken en Huzum sluiten Riegen.